Hallo, ik ben Chantal en ik ben een beweegcoach en ik laat verschillende vormen van bewegend leren hier zien. Ook verschillende bewegingsvormen laat ik meteen zien. We beginnen makkelijk, doe het gewoon 1 tot en met 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En natuurlijk ook meteen terug dat ze aftellen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Om het dan weer moeilijker te maken, doen we er even afdekken. Zodat ze alleen nog maar de even getallen springen. Dus 2, 4, 6, 8, 10. Dit kan natuurlijk ook weer andersom, dat je de oneven getallen laat zien. Wat je ook nog mee kan doen, is vormen. Zeker de onderbouw. Kleine kinderen moeten vormen leren. Driehoek, vierkant, cirkel, rechthoek. 1 been, driehoek, vierkant, cirkel, rechthoek. Hetzelfde kun je ook doen met kleuren. Roze, blauw, groen, geel. Blauw, geel, roze, groen. Ook om de tafels te automatiseren, het is veel leuker om het in beweging te doen. Hier gaan we de tafel van 3 doen. Spring op de 1, 1 keer 3 is 3, 2 keer 3 is 6, 3 keer 3 is 9, 4 keer 3 is 12, 5 keer 3 is 15, 6 keer 3 is 18, 7 keer 3 is 21, 8 keer 3 is 24, 9 keer 3 is 27, 10 keer 3 is 30. En ook dit keer kun je de letters afdekken, de cijfers bedoel ik natuurlijk, om het moeilijker te maken. Niet iedereen heeft natuurlijk een ladder thuis. Je kunt ook over blaadjes heen springen, je kunt ook over schoenen heen springen. Bedenk zelf maar iets creatiefs. We gaan die letters oefenen. Dat doen we dit keer met een bal. Ook weer een leukere manier van bewegen. We gaan hier stuiteren. Pauw, hout, rijzen, ijzer. Zeker voor de voetballers onder ons. We willen liever niet met de hand. Je doet liever met de bal. IJzer, rijzen, hout en auto. Blijf variëren in de woorden. Zo blijf je een beetje up-to-date met de letters. Laat je nog meer vormen zien van spelling. Met ik, hij, zij of wij. Verzin verschillende woorden. Kaartjes trekken welk woord je moet gebruiken. Bijvoorbeeld ik beweeg, zij beweegt, hij beweegt, wij bewegen. Ook hier kun je variëren. 1 hand, 2 handen. Zie gooi je hem omhoog. Vang je hem omhoog, kap opvangen. En dan stap je weer verder. Wees creatief. Heel veel plezier met bewegen en met leren. Succes!